there to party. Bye love. Ik zit hier vandaag weer met mijn blote billen gezicht samen met Amanda Rijf. En we hebben vandaag een hele spannende look, want het is de dare to party look. En daar heb ik gelijk een hele brandende vraag over. Want hoe maak je een mooie party look zonder er als een kakatoe bij te lopen? Als het gaat om een party look mag je best wel een beetje uitpakken. Maar ik denk dat het alsnog om een stukje dosering gaat. En wat ik heel erg leuk vind dat we gaan doen is heel erg accent leggen op de ogen. Die mogen best wel even knallen, maar dan hou je de rest gewoon wat rustiger. Oké, okay. Let's go. Let's go. Ik ben begonnen met de primer serum. Die is gewoon heel erg fijn omdat het je huid net even lekker een buffer geeft. En klaarstoom voor alles wat ik daarna ga doen. En wat ik nu ga doen is de 3-in-1 Matte & Fix Spray. Die spray die heeft een mat effect. Dat is gewoon lekker als je lekker aan een party bent. We gaan verder met de Love Extraordinary Foundation. Het is een Perfecting Fluid Foundation. Het is on the go. Het fijne is dat je eigenlijk met een pompje kun je het product omhoog halen. Ja hoor, stempel het er maar op. Het voelt een beetje als een stempeltje. Het is wel een heel mooi effect, want je houdt hem op deze manier wel transparant als je stempelt. We gaan verder met een primer. Een eye primer om precies te zijn, long lasting, want voor een party look, of bij een party look, hoort natuurlijk wel een hele mooie smoky eye. Maar wil wel dat de smoky eye goed blijft zitten en het liefst tot in de kleine uurtjes. Ook dit stempel ik eigenlijk een beetje op het oogbed. We gaan een smoky eye maken, waarbij het midden begint en dan werk je naar buiten toe. Dus we gaan eerst met de lichte kleur aan de gang en dan gaan we langzaamaan opbouwen. Dit geeft een hele subtiele glow. Dat breng ik overal aan, van winter tot wenkbrauw. En dan komen we zo meteen bij de arcade bal. Exactly. We gaan verder met de tweede kleur. Met een beetje koperkleur om hem iets meer diepte te creëren. Je kan met een lichte kleur druk je wat minder hard op je ogen, waardoor je dus iets meer een waaier effect krijgt. En hoe donkerder de kleur wordt, hoe minder druk je zet. Het spel is toch altijd met smoky eye ook weer licht en donker. Ik ga een beetje highlighter aanbrengen. Al een klein beetje door de wenkbrauwbot heen. Om echt die lift min of meer te garanderen. Je doet het ook in de wenkbrauw? Ja, een klein beetje. Okay. Ja mooi. Heel mooi. Bij een smoky eye hoort natuurlijk wel een eyeliner. En de eyeliner die ik heb van Love, dat is de Roll Liner. Wat ik wel heel leuk vind. Hij is waterproof, maar het is een tandwieltje. Oh. Dus met een tandwieltje kun je een eyeliner neerzetten. En eigenlijk omdat hij zo strak is, kan je dat best wel goed doseren. Ik hou zo van een gezonde blos, dus die gaan we aanbrengen. Ik noem dat bijna een beetje de strandwandeling. Dat gaan we doen met deze kleur. Het is een beetje, het is roze, maar er zit een blauwe ondertoon in. Je mag even een beetje glimlachen. Ja, en dan zet ik hem hier neer op het hoogste punt. Als finishing touch doen we natuurlijk mascara voor het wababoom effect. En in dit geval de Love Fan Effect mascara, wat gewoon echt een lekker waaier effect geeft voor een beetje spannende oogopslag. Ik ga de look afmaken met een mooie matte lipstick. Het is de Love Matte Devotion. Geen mooie kleur. Ja, hij is prachtig. Ik adviseer altijd om echt op de contour te gaan zitten. Dus echt op je liplijn. Dan krijg je optisch toch ook echt wel effect van grotere lippen. Tada! Nou, hoe mooi is deze look wel niet? Ja, ik vind het heel mooi. En ben je nou benieuwd naar andere looks? Kijk dan ook naar de andere afleveringen van Beauty Case. Doei! Bye!